Hoi. Dat was het wel aan. Ik draai het wel aan, ja. Maar het krekt tegen nog, dus ik kan het wel brieden. Hij zingt wel wat als het erop giest, maar het kan krek. Maar het wel in beweging blowen. Maar het is wel constant in beweging blowen. Iets aan de zijkant blowen en als het een beetje terug is, het donker ijs is, dan kan je het prima brieden. Maar het is wel lekker even. En een oork onderwijs, dus... Vroeger altijd gewoon rieden als iets jonkje hè, bij HCH, gewoon bij de hardroodvereniging, zeg maar. We altijd wedstrijd rieden, maar het was altijd gewoon jeugdwedstrijden. Dus zo gaat het altijd, hè. Maar weinig die de top echt bereiken. Ja. Ja, dat is een rechts ook was. Ja, zit gewoon in skunnen zijn. En ik heb dit bij me, als ik er al drie invallen, dan kan ik er even deel zetten en dan klim ik ze uit en wak. Maar het is maar 20 centimeter dipje, dus daar kan eigenlijk niks voor komen als het er nog in de eerst. Heeft de jongen toevallig vrij of? Ja, dat is mijn vrije dag. Ik hoef pas jong te werken. Ik ben zelf trainer hier in de buurt bij een sportschool. Dus soms hoe die vrij, hè? Dan kan je dat regelen. Ja. Een sportieve man. Ja, zeker. Moet ik. Ja. Ja, moet ik? Ja, zeker. Iedereen met sportief is, toch? Dat is dus motto als personal trainer, dus wat dat gaat. Oh, du bent echt personal trainer? Ja, ik ben echt personal trainer. Ja, zeker. En wat voor soort mensen komen dan bij die? Alles eigenlijk. Mensen gewoon die een doel hebben, die specifiek trainen voor 10 kilometer bijvoorbeeld. Dat moesten schema's vermijden. Of mensen die een heel soort willen afvallen. Van echte overgewicht tot mensen die gewoon een beetje overgewicht hebben, die fit willen worden, et cetera, et cetera. Zo gaat het wel terug. En lukt het altijd om ze vier te krijgen? Meestal wel. Meestal wel. Er moet een heel soort achteraan zitten, maar over het algemeen lukt dat hartstikke goed. Ja, dan mag ze achter zo'n zitten. Ja, met meestal gewoon bellen. Soms komen ze net opdagen met training en dan moeten ze gewoon even een beltje doen van kom je vandaag nog? En dan komen meestal gewoon aanzetten. Ja. Ja, pikken ze dat altijd van die? Ja, daar heb ik trainer voor, hè. Daar huren ze me voor in. Dus dan, ja, daar hebben ze die van betalen. Ja, dus daarom. Dus ja, dat is wie taak. Dan ben ik dat ik dwaan. Absoluut. Zeg je dat. Ja. Krijg je het koud nou of net? Nou, ik kan even verder te rijden als het net erg vindt. Dus winst die er volop voor je en ik. Hoi. Hoi.